Begin juli begon Ringcreë met de sterren met 8 deelnemers. Er zijn er nu nog 3 over. Het is tijd voor de grote finale. Deelnemers van Ringcreë met de sterren, jullie staan blij te kijken en dat is ook terecht. Jullie hebben met z'n drieën de finale bereikt. Vandaag worden er ook weer 8 ringen gestoken en aan het eind van deze aflevering zullen wij weten wie de Ringcreë ster 2007 is. Alle 3 heel veel succes. Ja. Wat voor Scarlett begon als een aardigheidje is inmiddels ontaard in een strijd tegen de pijn en het gevecht om de pollepel. En ze begint niet best, maar de dag is nog jong. Twan Poppelaars lijkt zich steeds beter thuis te voelen op de rug van zijn nobel ros. En het ringsteken gaat hem ook steeds beter af. Goed gedaan, Twan. Miranda bijt op haar lip en gaat voor goud. Oeh, dat was meer dan een beetje mis. Heel erg mis. Dit plaatje moet wel heel fijn zijn voor Twan Poppelaars. Hij gaat dan de leiding naar de eerste vaart van deze finale. Ik heb het idee dat jij vooral de pijn moet verbijten. Is het van invloed op je steekgedrag, denk je? Ja, op dit moment wel. Ik moet me er even over inzetten. Twan, moet je even storen, maar ik neem aan dat het misschien ook wel mag. Ik heb voor jou hier de groene sjerp van de leider in het klassement op dit moment. Oh, nog met fratsen aan mijn lijf? Je hebt hem nog niet gehad, maar misschien mag je hem straks ook wel aanhouden. Het is de kampioensjerp, dus wie zal het zeggen? Alsjeblieft. Ben je er niet blij mee? Ja, natuurlijk ben ik er heel blij mee, maar de strijd is nog niet gestreden en we moeten nog een 6-tal beurten. Zelfs als hij op een paard zit, blijft Twan een politicus. Hij houdt zich een beetje op de vlakte. Scarlett nu bij haar derde vaart. Oeh, bijna. Ja, wij dachten ook even dat je hem had, maar de ring hangt nog gewoon in de bus. Twan wil de huid van de beer niet verkopen voor hij hem gestoken heeft. En terecht. Zijn tweede misser van de 3. Moet ook spannend blijven, Twan? Ja, de spanning erin houden. Oh, dus je doet het erom. Miranda dan. Kom op, Monique. De menigte gaat uit zijn dak. En Miranda is happy. Scarlett worstelt, maar komt nog niet boven. Misschien in deze 5e vaart. Nee hoor. En de andere 2 doen het al niet beter. En als er niet gestoken wordt, blijft het scorebord hetzelfde. Twan en Miranda delen het hoofdpodium. Scarlett mist de aansluiting, maar dat kan nog veranderen. Vroeger was de pollepel eigenlijk een soort spotprijs, een poedelprijs. De laagste deelnemer, of de laatste, die kreeg de pollepel. En ja, daar was natuurlijk niet iedereen blij mee. Tegenwoordig is dat wel anders. Tegenwoordig is de pollepel juist eigenlijk ja, een ereprijs. Het is een hele leuke aangeklede prijs. Er zijn meerdere bekers, maar er is eigenlijk maar 1 pollepel. En er is ook altijd een hele leuke kamp om die pollepel. Ik denk dat het daarom ook wel een leuke prijs is om te winnen. Want de laatste 2 ringen die raakgestoken worden door elke deelnemer, die mag meedoen aan de kamp. En die kamp is dan een soort afvalrace. Ja, steek je mis, dan val je af. Maar dat gaat vaak door tot kleine ringetjes. En het is ook heel vaak verrassend wie er met de pollepel naar huis gaat. Dat is lang niet altijd de betere rijder. Ja, schijnbaar moesten vroeger de boerenknechten de pap koken. Nou, dat deed ze met een pollepel en de pollepel was natuurlijk geen ereprijs, maar die spotprijs. Dus op die manier ja, is dat denk ik voortgezet. Maar zeker weten doe ik dat niet hoor. Een pollepel krijg ik zelf binnen eigenlijk helemaal kaal. Dan ga ik hem een tekening opzetten met potlood, zodat ik een beetje weet hoe of wat ik ongeveer wil. Dan zet ik het plaatje erop, zeg maar. En als ik dat gedaan heb, dan zet ik nog de tekst erop voor welke wedstrijd of het is en welk jaar. Want
ja, ze worden toch echt ook wel bewaard door de ringrijders. En als laatste, nou ja, dan gum je natuurlijk je potloodlijntjes nog weg. En dan zet ik het altijd nog een keer in de lak. Dus hij moet wel watervast zijn, dat het de beste jenever die erin geschonken wordt, want dat is de traditie ervan, die moet natuurlijk niet in het hout dringen, want dan heb je een lelijke rode lepel. Klaar? Klaar. En voor wie heb je nou deze pollepel beschilderd? Deze is voor degene die of ringkrieën metersterren gaan winnen. De bekende BZ'er. We maken weer een tijdsprong en landen in de 7e ronde. Hier is Scarlett. Ze heeft al 6-0 op een rij. Toe dan, steek nou eens raak. Nee hoor, het mag gewoon niet zo zijn. Twan met de scherpe blik die we inmiddels van hem kennen. Hé, houd die lans recht. Nee hoor Twan, je richtingsgevoel gaat er niet op vooruit. Van Miranda hadden we hooggespannen verwachtingen die ze tot nu toe nog niet waarmaakt. Ah, toch wel. Ze neemt de leiding in de wedstrijd. Terechte vreugde. Kijk maar eens mee. Miranda 2 ringen, Twan slechts 1 en Scarlett nog slechtser 0 ringen uit 7 vaarten. En in deze 8e ronde valt de beslissing, want het is de laatste kans voor Twan Poppelaars om langs zij te komen bij Miranda Slabber. Scarlett weet al dat ze naast de pollepel grijpt. En deze missen ook. Voor Scarlett Kwekkenboom is de pijn voorbij. Oetmoon. Twan dan. Nou, Antoine Poppelaars, alles of niks. De dood of de gladiolen, zeggen ze dan. Je hebt het in eigen hand. Nou ja, je hebt het geprobeerd, maar de winst gaat naar een Zeeuws meisje. En hier is ze. Ze kan al niet meer verliezen, maar toch... Nou ja, deze mister rekenen we je niet aan. Je hebt gewonnen, daar ging het om. Van harte hoor. Heren, er mag gejonast worden. 100 jaar na deze in de gloria. 2. Twan, je hebt ontzettend je best gedaan. En je hebt net als alle anderen je ups en je downs gekend. Als je nou zo eens op terugkijkt, wat vond je ervan? Hartstikke leuk. Ja? Hartstikke leuk. Zou je het weer doen? Nee. Want? Nee, als je realiseert wat er allemaal aan vast zit, hè? Aan voorbereiding, aan trainen. En dat is uiteindelijk toch meer geworden dan je aanvankelijk voorspielde. Ik dacht dat het makkelijker zou zijn. Daar heb ik hem ook op gekeken. En een derde punt is, ja, je denkt, ach ja, het is een spelletje. Maar als je er helemaal meedoet, ja, je gaat ervoor. Ja, nou, ik vond het erg fijn dat je meedeed. Hartelijk dank. En dat geldt voor jou natuurlijk ook, Scarlett. Je hebt er pijn voor geleden, echt serieus pijn voor geleden. Het helaas niet meer mogen baten, maar hoe is dat als je er eens op terugkijkt? Ik zou het zo weer doen. Ja? Ik vind het fantastisch, echt waar. Ik was zo bang in het begin om op zo'n paard te klimmen. En ik vind het nu wel zo... Ik baalde er gewoon van dat ik vandaag zoveel pijn in mijn lies had. Ja. Dan had ik gewoon nog beter op dat paard kunnen zitten. En ja, het is net zoals Twan zegt, je wordt er zo fanatiek van. Misschien kan de ZRV een nieuw lid tegemoet zien? Nou ja, wie weet. Als de spierpijn over is. Als er spierpijn over is. Ik vond het echt fantastisch om mee te doen. Ik dank je echt hartelijk. waar. En een verdiende winnaar. Het is met enorm genoegen dat ik jou de pollepel overhandig, waarmee je jezelf de rest van dit jaar de Ringkrie Ster 2007 mag noemen. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. En zet hem ergens weg en kijk ernaar met trots. Je hebt hem echt verdiend. Goed, dankjewel. Hallo.